Goedemiddag allemaal. Als iedereen wil gaan zitten, gaan we zo beginnen. Wil je dat nu alvast doen anders? Wil je dat nu alvast doen? Of... Ja, onthoud jij het maar voor straks, ja? Kun je het zo meteen nog een keer zeggen? Geen zorgen, Jan. Komt wel goed. Hebben we nog een vertaler voor vandaag, toevallig? Ja. Goedemiddag, als de laatste paar mensen die ik zie lopen nog willen gaan zitten, dan kunnen we beginnen met z'n allen. Nilai ko dema buat mi hake chino lo cecan na ko dena bekelala da buda bama. Goedemiddag allemaal, welkom. Nilai ko dema. Dulu mi batu ko dia. We zullen zo beginnen met de kaars aansteken als teken van de aanwezigheid van God. En daarna wordt de band naar voren toegevraagd. Awa je ke doa ora benau da awa Na een gebed. da je ke bekelala cal da tu kita cal ma buda. Zal ik eerst de kaars aansteken? Kijk doa buda. Zullen we nu met z'n allen bidden. Gebatu pa yo. Heer, dank u wel dat we hier met z'n allen samen mogen komen. Da bla no malam ba ta yo ne ba po ba pe. Wees u bij iedereen vandaag, Heer. Na ko ra buat ni. Wees u ook de rest van de week bij hen. Dan ek sui ba da ba blai. En zegent ons allemaal als we u aanbidden, Heer. Sui ba buat ko da la be pe ko da. Dat vragen we u in Jezus' naam. Kita tu ko skrim. Amen. Amen. Dan mag de band naar voren toe komen. La da tu da cha.
Jullie mogen allemaal gaan staan. Het eerste lied wat we zingen is Welkom in Gods huis. lied. En even kijken wat de titel betekent. Glorie aan hem die regeert. Oké, ik kan de titel even niet vinden, maar het begint met glorie aan hem die regeert. Dus daar zal het ongeveer wel over gaan. Ik zal even het refrein met jullie doornemen. Het refrein gaat als volgt. Het is... kunnen we naar het refrein toe? Dit is niet het refrein. Next. Volgende. Dit. Nee, terug. Dit is het refrein. En het gaat als volgt. Gekleri, eufculé, doldura, sa, je. Ongeveer. Dus jullie kunnen het even proberen. Gekleri, eufculé, doldura, sa, re. Nou, jullie? Gekleri, eufculé, doldura, sa, je. Nou, prachtig. En dan krijg je... En hujé, hamplare, yuxel tessei. En hujé, hamplare, yuxel tessei. Seni her şeyden çok seveceğiz. Seni her şeyden çok seveceğiz. Ulu tanrimeus, i tanrimeus. Ulu tanrimeus, i tanrimeus. Oké, de coupletten kunnen jullie proberen mee te zingen. Ik zal niet alle
tijd nemen om het aan jullie uit te leggen. Maar Misschien nog één keer. refrein, ik hoop dat jullie hem hard mee kunnen zingen. Het volgende lied wat we zingen is This Little Light of Mine. En dan krijg je op een gegeven moment Let it shine, let it shine, let it shine. En dan zijn er bewegingen bij en die zijn Let it shine, let it shine, let it shine. Dus eerst links, dan rechts en dan zo. Allemaal doen. Oké, let's go.
gaan we nu naar een rustiger lied. We zingen Tasasui. Heilige Geest, ik verwelkom u. Dan gaat iedereen zo naar zijn eigen programma toe. De kinderen van 0 tot 3 mogen mee met Marjan en Dalen. De kinderen van 4 tot 7 met Patricia en Tony. Van 8 tot 11 mogen wij met Jaron en Elisha. Dan hebben we de jonge tieners gaan mee met Marike en Wijan. De oude tieners gaan mee met Chris. En de jongeren blijven in de dienst vandaag. Dan zou ik graag de spreker naar voren willen vragen met de vertaler daarbij.
need to just turn this thing on so I can see it. So, okay, is it okay for you this It's one or pretty this high, one? I don't know. And we can move this. Yeah, I mean, yeah, because I can't see anything from here, so maybe I can even sit. No Dutch. It's funny, huh? Because maybe usually you do the. So, okay, I just need to see it, but hi. Good afternoon, Goedemiddag. and my name is Faisal, Ik heet Vessel. and I, along with my other, team players, we are just visiting your city this week. En samen met anderen uit mijn team ben ik deze week hier op bezoek in jullie stad. We have talked about really important stuff in these 2 days, En de afgelopen 2 dagen hebben we over hele belangrijke dingen samengesproken. and I take it as a great blessing, to be here this weekend. En het is voor mij een enorme zegen om dit weekend hier te zijn. Esther talked with me yesterday. She's sitting there. I think you know her. Esther sprak gisteren met me. Ik denk dat we haar wel kennen. Ze zit achterin. And sometimes carrying cross is not easy. There's a lot of burden on our shoulders. Soms is ons kruis dragen niet makkelijk. En er komt een hele lading op onze schouders. And I think on every Sunday cross is very heavy for Esther to carry alone. En ik denk dat elke zondag het kruis, de lading die Esther dan draagt, best wel zwaar is. And this Sunday I'm just, sharing some of the burden. En vandaag, deze zondag, wil ik een gedeelte van die last van haar dragen. I was thinking, what can I talk to you about? En toen ik zo dacht, waar kan ik met jullie delen? I'm pretty sure I heard it's a very Christian city where you live. Ik hoorde dat dit een nogal christelijke stad is waar we hier wonen. And I don't want to teach you. I think you already know many things and many stories from the Bible. En ik wil jullie niet nog eens Bijbelverhalen gaan onderwijzen, want ik denk dat jullie heel veel kennen. But what I would like to share this afternoon, just very quick summary, what does the story of Ruth tells us about the blessings of God? En wat ik vanmiddag met jullie wil delen gaat over het verhaal van Ruth. En wat zijn de zegeningen van de Heer in dit verhaal? But before we talk about that, I would just like to do a little, thing that the person next to you on your tables, you can tell that person you are a blessing for this city. Maar voordat ik hiermee verder ga, wil ik dat je naar je buurman, buurvrouw draait en tegen die persoon zegt, jij bent een zegen voor deze stad. Please. Thank you. You are a blessing for the city as well. Okay, thank you so much. It's very important that we remind each other what kind of blessing we are for, the places where we live. Dankjewel. Het is heel belangrijk dat we elkaar eraan herinneren dat we een zegen zijn voor de plek waar wij wonen. When I came to Germany 7 years ago, Toen ik 7 jaar geleden naar Duitsland verhuisde, and I was going to start my theological journey, with the German people. en ik mijn theologische trip met de Duitse mensen in Duitsland begon. And many German friends of mine, they told me, you are such a blessing that you are here in Germany. Toen zeiden veel van mijn Duitse vrienden tegen mij, je bent echt een zegen. Het is een zegen dat we jou hier hebben. And before I came to Germany, 10 years I was living and preaching the gospel and talking with my Chinese brothers and sisters in China. En voordat ik naar Duitsland verhuisde, heb ik 10 jaar lang in China gewerkt en
het evangelie daar verkondigd aan mijn Chinese broers en zussen. And they were such a blessing for me and for my family. En ze waren een enorme zegen voor mij en mijn gezin. And before I came to China, I was in Pakistan. En voordat ik naar China ging, was ik in Pakistan. But my country at the end kicked me out. Maar hoewel het mijn land was, ben ik eruit weggetrapt. So it did not happen to be a blessing for me at the end of the years that I had there. Dus aan het eind was mijn land geen zegen meer voor mij. So what I'm trying to say is sometimes we don't realize that a foreign country where you go to can be a great blessing for you in your life. Wat ik hiermee probeer te zeggen is dat een ander land, niet jouw land, een buitenland eigenlijk, When we juist look at, een enorme zegen voor jou kan zijn. and when we look at the story of Ruth, we learn a lot of things like how, she had to leave her country and not only, become a blessing for Boaz and, but also for us all too today if we, look at her lifestyle. Als we naar het verhaal van Ruth kijken, dan zien we hoe Ruth haar land ook moest verlaten. En doordat ze dat land verliet en naar een ander land ging, werd ze niet alleen een zegen voor Boaz, maar ook voor ons nu. We don't have much time. I just want to go quickly from, with some of the points that I would like to share with you. Ik wil gewoon snel door wat punten heen gaan die ik met jullie wil delen. I believe in the movement. Ik geloof in movement, beweging, ja. If we are still and sitting and don't move, God is not going to do anything in our lives, really. Als we maar stil blijven zitten en niet bewegen, dan kan God ook niet veel doen in ons leven. So there is a blessing in the movement. Dus er is zegeningen in bewegingen. So when God sees, okay, people are willing to move in any way possible in their lives, He's there to extend His blessed hand toward people. Als God ziet dat mensen willen bewegen en willen vooruit gaan, dan is Hij daar om zijn hand uit te strekken en zijn zegen te geven. In Netherlands there's a lot of water. There are a lot of small rivers and channels. And mosquitoes. Echt? Hier in Nederland is heel veel water. I avoided that. Heel veel rivieren en kanalen en beekjes en veel muggen. I mean, if the river water is not flowing, I think it's not going to bring anything to, anybody. There's no really life in that. Als de rivier niet zou voortbewegen, het water erin, dan zou het geen doel hebben, dan zou het niks zijn, dan zou het geen leven brengen. So maybe you know the miracle of Jesus Christ when He turns water into wine. Jullie kennen waarschijnlijk het verhaal van het wonder dat Jezus water in wijn veranderde. And there are, He's at the wedding. There are people, who have no more wine, and He turns that. But I was just thinking one day, when the people trusted in Jesus, and when they started walking, the miracle happened when the movement was happening. En het was omdat de mensen in Jezus geloofden. Hij was op die bruiloft en de wijn was op. En ze kwamen dus dat zeggen. En het was terwijl ze liepen dat het wonder gebeurde. Dat de wijn in water in wijn veranderde. Dus tijdens de beweging gebeurde dat wonder. So the groom and the bride are blessed with the best wine toward the end of the ceremony. En het bruidspaar wordt dus gezegend met de allerbeste wijn tegen het einde van het feest. Ruth, she moves from Moab to Bethlehem. Ruth die verhuisde, die bewoog, ging van Moab naar Jerusalem or Bethlehem. Bethlehem. And if she would have decided to stay behind, like the other woman did, als zij had besloten om achter te blijven en niet mee te gaan, zoals de andere schoonzus, she could not be blessed, with her second husband that she had in Bethlehem. Had zij in Bethlehem niet de zegening van haar tweede man ontvangen. And
I don't think she, could be put in the genealogy of Jesus Christ, which brings the extended blessings to us all. En dan was ze hoogstwaarschijnlijk ook niet in de genealogie van de Heer Jezus geweest, waar ze genoemd wordt en wat ook voor ons allemaal een zegen is geworden. Now, the choice here is also not ours sometime. De keuze is niet altijd aan ons. So God bless, sometime people in the places of His choice. God zegent mensen op de plekken van zijn keuze. Do you realize that God has a purpose for you to be in this place, in this city where you are? Realiseren jullie allemaal, realiseren wij ons dat God een doel heeft, een bedoeling heeft, dat wij hier op deze plek zijn nu. I would like to remind you that this is the place that God has chosen for you. It's the place of His choice for you to be here. Ik wil jullie eraan herinneren dat God jullie hier met een bedoeling geplaatst heeft. Het is zijn keuze dat jullie hier nu zijn. And so He has blessed you. Now what is your job to do and what you do next with all those blessings? En hij heeft je dus gezegend. En nou is de vraag aan ons. Wat doen wij met die zegeningen? So we need to, in German I like the word, give weiter, give it, further to other people around you or to other places around you. En het is aan ons om dat verder te geven, door te geven aan mensen en plekken om ons heen. So I'm really blessed. I have 4 daughters. Ik ben gezegend, ik heb 4 dochters. From 16 to year 2. Ze zijn van 16 tot 2 jaar oud. And I'm really blessed. And I'm very happy. I have such a, lovely house environment, which is such a blessing as well. Ik ben heel erg gezegend. Ik heb een prachtig thuis om te zijn met mijn gezin. But for some people, having 4 daughters is not a blessing. Voor sommige mensen is het feit dat je 4 dochters hebt niet per se een zegening. Like my mother-in-law called me and she said, I'm sorry you have another daughter. Zoals toen mijn schoonmoeder me opbelde en zei, het spijt me dat je weer een dochter hebt. So people see your blessings with different, views. They have different views how you are blessed, and they don't, people have a different thinking about, how they evaluate your blessings. Mensen kijken verschillend naar zegeningen en sommigen zien het anders dan wat wij als een zegen zien, zien zij niet per se als een zegen. Later on, ask yourself, what do you think about the blessings Ruth had? Vraag jezelf eens af, wat denk je nou echt van die zegeningen die Ruth kreeg? What do you think? Were they from God, or she, just chose to marry the elderly man and just wanted to remain in that country? Was dat een zegen van God of was het haar keuze dat ze die oudere man ging trouwen en daarom in het land kon blijven? What do you think about her decision? Was it a good decision that she made? Als je er goed over nadenkt, wat denk je dan over haar besluit? Was het een goed besluit? People have, everybody can think differently. I don't think it was a good decision. I think it was okay. I would not do this personally. You may ask also that. Het is niet per se een goed besluit. Je kan ook denken van, ja, ik zou dat nooit doen. Ik zou iets anders gedaan hebben. Dat is oké. We mogen andere inzichten hebben. God always reminded Israelite, forget not what I have done for you, how I have taken you out from the slavery and took you to the promised land. Forget not how God has blessed you. God zegt altijd tegen het volk van Israël, vergeet niet. Vergeet niet hoe ik jullie uit Israël heb meegenomen. Vergeet niet hoe ik jullie gezegend heb. God zegt, vergeet niet. It's such a blessing to see like different nationalities sitting here, coming from different parts of the world. Elias, I got to know, coming from Syria. I'm kind of jealous that he's born there. Het is een zegen voor mij om zoveel verschillende nationaliteiten hier te zien. Ik heb Elias ontmoet uit Syrië. Ik ben een klein beetje jaloers dat hij in Syrië geboren is. It is more famous than Pakistan, I would say. Want het is veel beroemder dan Pakistan. So he's born in a better place than I am born. Dus hij is eigenlijk in een betere plek geboren dan ik. I'm just joking. So we all come from different cultural backgrounds, different, geographic, boundaries that we have crossed. But here you are today in this room, and this is such a blessing that you are together.
We komen dus allemaal van verschillende culturele achtergronden, zijn over verschillende grenzen gegaan, landsgrenzen, geografische grenzen. En hier zitten we dan, met z'n allen. I mean, I could talk a lot on that, but I just want to, go toward, this is kind of like a negative thing. All the good things, sometimes like every good thing is not easy to achieve. Ik zou heel veel over het eerste gedeelte kunnen praten, maar ik wil naar het tweede kijken. Het is niet per se iets positiefs, het kan ook een beetje negatief zijn. Het kan heel moeilijk zijn om iets goeds te ontvangen, te krijgen. For Jesus Christ to sit on the right side of the Father, to have the crown of glory, he had to pay a heavy price for that. Voor Jezus Christus om aan de rechterhand van de Vader te zitten, om de kroon van glorie te krijgen, heeft hij een hele hoge prijs moeten betalen. Ruth decided to join Naomi and, start a new journey with her. Ruth besloot om met haar schoonmoeder Naomi mee te gaan en met haar verder op weg te gaan. For Naomi, she has lost her husband, her sons, she has nothing. Naomi zelf had niks meer over. Ze was haar man en haar zonen verloren. And she has no grandchildren. En ze heeft ook geen kleinkinderen. Now she has to return back to her country with a big shame on her face. En ze moet terugkeren naar haar eigen land met schaamte. Because she did not really achieve anything in Moab. Want eigenlijk heeft ze niks bereikt in al die tijd dat ze weg was. But she has to now return back to her home country. En dan komt ze terug naar haar thuisland. And she cries in the first chapter, we know she cries that, don't call me Naomi anymore. I don't deserve that. And she suffers a great pain. So there's a lot of price, which, she later receives blessings, but there is a price that you have to pay before you can receive it. In het eerste hoofdstuk lezen we dat ze terugkomt naar haar eigen land met tranen, met huilen. En dat ze ook zegt, noem me geen Naomi meer. Het is niet een naam die bij mij past meer. Later lezen we wel hoe het verder gaat, maar ze heeft een hoge prijs moeten betalen om weg te gaan en ook weer terug te komen. So dramatic things can happen in our lives before we receive God's, unending blessings. Dus voordat we Gods zegeningen ontvangen, kunnen hele dramatische gebeurtenissen plaatsvinden in ons leven. So I'll not go into more details because of the time. I was told I need to have only 15 minutes speaking time and 15 minutes Dutch speaking time. Oké, we gaan het kort houden. So I don't know if I'm over my time already, but I don't have, It's okay. But I want to, I want to go back to Ruth and talk about it a little bit, that she's greatly blessed, but in what way is she blessed? I would like to name those things a little bit. Ik wil weer teruggaan naar Ruth en kijken naar haar zegeningen, hoe ze gezegend is en die zegeningen dan ook noemen. So she came to a foreign land. Ze kwam in een vreemd land. It can be a blessing. Het kan een zegen zijn. But you need to realize it, you need to accept it. Maar dat moet je dan wel realiseren en ook kunnen accepteren. She promised with Naomi that your people will be my people. Your God will be my God. Wherever you'll go, I'll go. Wherever you'll die, I'll die. Zij had Naomi beloofd, jouw God zal mijn God zijn. Jouw mensen zullen mijn mensen zijn. Ik blijf bij je en waar jij doodgaat, daar zal ik ook doodgaan. So sometimes we have to accept the things which are normal in another country where we are going to, and then it becomes a blessing. Otherwise, you hang in there and you don't know what to do. Soms moeten we dingen accepteren van het nieuwe land waar we zijn. Het kan heel anders zijn, maar als we dat niet accepteren, dan kunnen we ook de zegeningen daarvan niet ontvangen. She found a husband again, she married again. This is such a blessing for a woman, who is in that culture single and also divorced. And it was not an easy thing for her. Ze vond een nieuwe man en dat is een enorme zegen, zeker in die cultuur en in die tijd. Voor een vrouw om weduwe of gescheiden te zijn, was heel erg moeilijk. And she did not become a wife of any man. It was a prominent person, in the society. It was called, he was called a righteous man.
En ze kreeg niet zomaar een man, ze kreeg nogal een prominente man. Iemand die in de Bijbel genoemd wordt als een rechtvaardige man. Through her marriage, she got to have her honor and respect restored. Door haar huwelijk met haar man werd haar eer en respect voor haar weer hersteld, denk ik. She got, great favor in God's eyes. In Gods ogen kreeg ze enorme... I'm sorry, I'm missing it now. Favor. Ja, ze zijn Duits. Niet blessing. Favor, favoriet zijn. Ze werd de oogappel van God weer, denk ik. Kan je het ook zeggen, hè? Ja. Okay, I did not understand, but I know she's saying the right thing. Being part of the family line of Jesus Christ, this is something really cool. Ze kwam in de genealogie, in de familielijn van Jezus. Dat is natuurlijk heel bijzonder. So, for God, this is possible. Voor God is dat mogelijk. God kan dat. A foreign woman, already married, had the second husband, and still become, one of the great grandparents of Jesus Christ. Denk maar, een vrouw die al getrouwd was geweest, ze had al een man gehad, en nu komt ze toch alsnog in die genealogie van Jezus. Wonderful. Dat is heel mooi. So, blessings through Ruth are extended to all of us. Dus door het leven van Ruth zijn zegeningen uitgegaan, ook naar ons toe. She became famous in Israel. Ze werd beroemd in heel Israël. Her name is still living. Tot op de dag van vandaag is haar Her naam story nog is still levend. living. Haar verhaal leeft nog door. And even we today, in 2023 discussing Ruth. En nu, hier zijn wij samen, 2023, praten we nog over haar verhaal. And, her blessings God extended to us through Jesus Christ. En haar zegeningen hebben wij ontvangen, wij allemaal, door de Heer Jezus Christus. And, so I would like to, end with this point that God has wonderful ways to bless His people. Ik wil met dit punt eindigen, dat de Heere God hele bijzondere en mooie manieren heeft om zijn mensen te zegenen. We need to start realizing it and start accepting that He is there to bless. We moeten het ons realiseren en accepteren, dat Hij er is om ons en wil ons zegenen. I sometimes think the permanent blessings which you can, keep hold upon come through some kind of a suffering. Ik denk vaak dat de permanente zegeningen, die we echt vast kunnen houden en kunnen zien, dat die komen ook door een lijdensweg. It's my opinion. Dat is mijn opinie, idee. It should not, it doesn't have to be your way of thinking or your opinion. Daar hoef je het niet per se mee eens te zijn. But I think then we always realize how God blessed us. How did we, receive all what we have? And that helps, just to understand and keep hold on to what we have. Maar het is goed om ons te realiseren hoe Gods zegeningen bij ons zo zijn gekomen. Wat dat misschien ook gekost heeft, want dan kunnen we het echt vasthouden en waarderen. Now let's, have some good moments and, with some conversation and talk with each other. Just talk about the blessings, that you have in your life. Laten we met elkaar, zometeen denk ik in groepjes, met elkaar erover praten. Wat zijn bepaalde zegeningen die je in je leven hebt ontvangen? I don't have the Dutch version of the questions. We gaan het wel vertalen. But there are 3 questions I would like, if you sit in small groups or if you sit, with one another, you can be wherever usually you are. And then, just discuss these 3 questions with each other. We gaan zo in groepjes en dan zijn er de 3 vragen. I can't see them. Can you me too. read them out? There's light reflection, so I can't.
So why are you in the Netherlands? Ah, oké. Is Netherlands ja. a country of your dreams or is it a temporary place for you? Oké, de eerste vraag dus is waarom ben je in Nederland? Is Nederland het land van je dromen of zie je het als een tijdelijke plek? How and in what ways has God blessed you in this country? Hoe en op wat voor manier heeft God je gezegend hier in dit land? And if you think you have been blessed, share some of your life experiences with your partner or, at your table with the group. Als je je zegeningen herkent en mag je ze delen als je dat wilt met mensen in je groep. The third question is try to define what does blessings, mean to you, and what do blessings of God also mean to you? Probeer het ook uit te leggen, te definiëren. Wat is een zegening van God? Are they somehow similar to the blessings of Ruth or the patterns, that God chooses to bless his people? Misschien zie je overeenkomsten met de zegeningen van Ruth en Boas. Hoe zijn de zegeningen voor jou? All right. God bless you guys and God bless me. This is the book I wrote. I was living in China in 2013. So I published, the provision of God, throughout my life, throughout the journey that I had with God. There is a picture of my wife on the cover, and she converted from Islam to Christianity. And so her story, her life, was crazy, what she went through. But today, alongside me, we both preach and proclaim that the goodness of God is there for his people when we continue to trust in him. Dit boek is geschreven door onze broeder hier en het gaat over zijn levenswandel met de Heer. Hij heeft het geschreven toen hij in China was. De foto voorop is zijn vrouw. Zijn vrouw komt uit van een moslimachtergrond en heeft zich bekeerd. En het staat hierin verteld een enorm verhaal ook. En nu zijn ze samen in het werk van de Heer en spreken ze samen en doen ze dingen samen. If you have the Amazon Prime or Kindle Unlimited, I made it free, available on Amazon. You can also check on Amazon.nl. So you'll find that. I have listed that as a marketplace. Je kan het dus gratis krijgen als je van Kindle Prime of Amazon.nl yeah, it is called Delivered Out of the Lion's Mouth. Ja, vrijgekomen uit de muil van de leeuw. Right, God bless you guys. God zegen. Voordat we in gespreksgroepjes gaan praten, gaan wij nog een luisterlied voor jullie zingen. En we zingen Blessings, dus dat komt wel goed uit. Lesser things, 'cause what if your blessings come through
without your love. As if every promise from you is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know that pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if my greatest disappointments were the aching of this life? Is the revealing of a greater thirst this world can satisfy? And what if trials of this life, the rain, the storms, the hardest nights, are your mercies in disguise? Jullie mogen dan nu de gespreksvragen in groepjes gaan bespreken.